geld gemaakt worden jaren. Zo voor ons, om wel een punt te wijzen en maar te koen, dan gaan we zelf niet goed kunnen schieten. Zo, wat er jullie wil zeggen, omdat jullie zo jonkers en jullie toekomst is voor jullie. Vat jullie toekomst en maak er succes aan. Want nou onze onderwijzers en onze onderwijzeressen, hulle kan ook net zoveel doen, zoals wat hulle kan doen voor jullie. Maar op het einde van die dag is wat jullie army gaan maken. Ons kan praten, ons kan die politie brengen, ons kan die army brengen. Maar als jullie niet wil luisteren, ons kan jullie niet forceren om te luisteren. Zo mijn woorden voor jullie en voor die werk wat voor ligt. Eerste ding is discipline. Het is onnodig voor een buitenmens om te komen zeggen, haal af jouw kapie en luister. Zo wat wil voor ons zeggen, als ons hier ziet, je luistert niet naar die mensen wat voor jou staan. Het moest er zelf voor jou staan, of moest er iemand staan voor jou. En moet je jouw pa voor jou zien, is net een manier. Want dat wat hulle doen, is buiten hulle bereik. Want nou, die ook mensen, is ook mensen met gevoelens. Hij komt van die huis af, met zijn eigen problemen, maar hij kan het niet komen wijs voor jullie niet. Omdat hulle wel die beste heeft voor jullie, gee hulle voor jullie die beste. Zo, ik wil niet lang praten, ik wil net voor jullie zeggen dat die keuze wat jullie gaan maken aan die toekomst, dat hangt van jullie af. Als je voelt je wil oude wees naar buiten, of als je voelt je wil je onderwijzers, dat is respect, dat hangt van jou af. Ons kan niet van jou zijn, als jouw keuze, maar je moet weten in je leven, elke keuze wat je maakt, als ze nagevolgen. Zo, met die examen van jullie wat voor ligt, ik wil elke keer een sterkte toewensen, met die examen van die graad 8 af tot op die graad 12. Kom eens om elkaar zijn handen vast en kom eens maak je beste af van man. Kom ons maak je net voor ons trots, ons maak onze ouders trots, ons maak je onderwijzers trots. Bedankt van jullie afval, je gaat 12. Ik wil met jullie gaan praten, maar tijd is aan, je gaat weer tijd maken voor jullie. Zoals ik zei, ik zie je om te zatsen. Ons weet wat doen ons nawerken, buitenkant onze schoolkleren. Maar ik zie je om te praten op dat. Ik wil net voor jullie zeggen, dat wat jullie doen, doen het met inzicht man. En dat wat jullie doen, maak er succes aan van. Meneer Jeff, ik ga nou voor meneer zeggen en voor al die leerders. Ik zet nou een uitdaging voor jullie neer. Die beste graad 8 leerder, nou met die examen. En die beste graad 12 leerder, zoon of dochter. Ik ga jullie uitvatten op eten. Om voor jullie te zeggen, dank je voor dat wat jullie doen voor onze school man. Ik is trots op jullie en ik geloof in jullie en ik weet jullie kan het doen man. Ongeacht die omstandigheden bij de huis man. Ons kennen die omstandigheden en wagen naar ons komen. Maar jullie moeten weten, als je hier gaan een succes maken, dan betekent dat niks man. Ik wil ook baie dankie zeggen voor jullie goede gedrag. Hij is zo moeilijk op die maandag. Ik wil dankie zeggen meneer Jeff en die onderwijzers wat ons hier verwelkomen. Ik wens jullie allemaal sterkte toe voor dit examen en maak je beste af van. Is er wel, always to the top.